Mis tartan chom de scolich nechel skippe na kitchen aras achgus in chuúr agus cerianagus fiúna an na cuaig minna tá seo tíra drast. Wat fys gyfod yn y hadwyn ti gynnu y chwad yn hana gael chan ni diolch as y chiad tiachgon ach yn nain tiachgon cydioch? Sy'n eich isiw go? Wel, hwys ni mach yn diw gyfol yn nagyn rys fa yn hiachgon ron y chiad tiachgon fa ny sem ti gynnu gachwad as y nain tiachgon. Agus yn rhyw tiachgon? Agus charro expected on version. Jamie yn diach yn y station. Agus yn och? Chan ni lys ag yn hast? Chan ni fys noch sy'n hyn y mach hast? Nach y codag yn i fi coed y ddyrth ys o'n Jano Gaelig. A ys y coed y doi yn i fi leisach ag y Jano. Ys dan gyda meisgach ag die program in één. Ze zien ja fijn vacation last natuurlijk. En hoe denk je zelf al wie nog goed? Maar hij zelf al had alle waardig gekeken. Geen hele alle waardig gekeken, maar nog heel eerlijk. Als leerprogramma maar X-Factor had ook al het doel was eerlijk. Had eerlijk aan zo'n een programma waardig. Lesje woorden was goed aan vloer gevat. Alles kun je haast een torst teiken jam. Narain ranschig had jadweg ne gael jariru a gyori program in age in X-Factor. Narain tu ranschig me jadweg gyfalat a gyori program in Marshall. Gaan je jadweg ac in de sin a gereed Linda Fabiani. Ba eisiau gra gyfer misgachach je programman eith sianna cho cwtramach. Agus le misgachach ffyd I gydig programman maar erpe agus choro jali vean. Ach le programman ure maar X-Factor, geen X-Factor waan. Ach programman maar X-Factor. Als je een keelhug gebi een misgachach sin aan. Programma is een goede smoed en vloeg een geri of je Ach, een meer goede smoed je vloeg een gyori kwart een programman show. Die keelhug. Gaan je dus ook wel een goede smoed je een gyori kwart een programman maar X-Factor's Big Brother. Het is ook een hink. Ach, gaan je niet meer een Big Brother? Als je meer een programma talent maar X-Factor. Programma verder en zo gebleef runak uur een hug. Als lady wie een paar gaan goed geleerd. Dan ga je het torst teichen channel. Als hij is ik natuurlijk gewillig het torst teichen channel. Ach, als je niet fieken runak in met haar, maar in Holland Bodiga is Julie Fowles. Hij had reserve gehad. Gaan je X. Had er fijne Nerdland handen heen. Als zinners wat maar X-Factor. Als kan je net al het filtro Scotchen cute. Wie had haar korman met haar is zo'n ding maar zo'n fijn susko klare nog klare soort van. Als je Ik wil fysiek mijn korman houden. Geen je met dieken. Zo'n wie saas aan astronomieën. Had haar korman hou. Als je pas zoals mijn korman gaan het boek geleerd. Ik wil talent en zorgje. Na me hína sin agus fémar a go bíh jiadach Jonach bhí gáil páirte an na programma X-Factor. Ach, chan sin nóirí program in mar X-Factor, has sin fiken chosar a chos han program ar a bhí mar ha. Chan sin nóirí program in mar X-Factor ars gas go mílge sa. Ach, maar de hoor sin suring in trech ure harsteed. Ga nemen wie een nu die X-Factor. Ga nemen kutjiken maar Simon Caroline. Ach, stoch gemixen sa bhil. Ach, chan sin nóirí na program sin. Has sin fiken mar ha han program ar a bhí sa bhil a sinis X-Factor agus programmation. Ach, chan sin nóra gaibh. Kers, ach wie je kutjige kianal gan channel me va program maar X-Factor aan. Ik wil zelfs smünige, ik wil een hanel een noordelijke program maar X-Factor. Hanel, hasine smünige, ik wil een noordelijke Joe Wiskehutje programmen. Agus naar Bergse ha programmen maar X-Factor een kales jacht. Nog als je vindt ik wil miskehutje programmen nou, maar dat hoort me. Ha, me helder zei ha gap mood uit de als neus, ik ha programmen nou ha een goed ding in de kwart. Wel, hanel miskehut gewoon zin, ik jongens nog heel uit de krullige channel, fatten la. Agus gaan je ska programmen talent in vragen uitzetten. Had de shouting halen te hacking. Ha, snach bij je mam, maar wat de shouting talent. Wie zaken en dan gaan het drie. Agus kun je karma wie ik het woord wie je een talent a hug. Agus stoch ik mich schon gleich harf los. Stoch er wat maar wie kan. Als je niet kan denken, nach begen, gaan jullie handel een noere
gaat nodig die programma maar zo. Ik had Torwarak programmeren, maar nu is iemand filmpje nu direct in Zuid-Marsen. Kers maar keer tank pak mijn faculmieren ga ik het heen en hun Fiona draast het hier.